In de bibliotheek zijn niet alleen maar boeken te leen. Ook wordt het gebouw geregeld gebruikt voor exposities. Momenteel stelt kunstenaar Frank Stevens een groot aantal schilderijen in de bibliotheek tentoon. Ik heb hier 26 schilderijen tentoongesteld. En dus een groot gedeelte is expressionisme werk. Van veel kleur, veel verf zit er dik op, veel agressief werk, zou ik maar zeggen. Maar ik heb ook rustige schilderijen, dus landschappen. Af en toe moet ik rustig worden en dan schilder ik landschappen. En zo probeer ik zo mijzelf mijn hoofd leeg te maken in de vorm van schilderijen. Frank Stevens woont in Venray, maar is geboren en getogen in Maashees. Eigenlijk al op de lagere school begon ik al met tekenen. En toen ging ik hier naar Venray, naar de school. Jeruzalem, maar daar mocht ik niet te lang blijven. Dus ik zakte verder naar andere scholen en kwam terecht bij hovenierwerk, zal ik maar zeggen. En daar heb ik dan veel geld verdiend, om te reizen. Want ondertussen was ik naar de kunstacademie in Arnhem gegaan. En in Arnhem was ik aangenomen, maar het reizen trok. En vooral Australië, daar moest ik heen. En in Australië, dat was mijn land, daar moest ik heen. En door het reizen krijg je nog een bredere kijk op het leven. Stevens vertaalt zijn levenservaring naar het doek. Zijn werk kenmerkt zich door het hoge gevoelswaarde. Opvallend zijn de schilderijen met vrouwen. Er zitten een paar persoonlijke tintjes aan, ja. Er is een schilderij met een vrouw, dat danst ik op Pinkpop, zal ik maar zeggen. Een andere vrouw die keert de rug toe. Er zijn ook vrouwen die de rug toekeren. Sommigen staan open. Maar het is gewoon het leven zoals het is. En dat vind ik, het hoort bij het leven. De kunstenaar is zeer te spreken over de bibliotheek als expositieruimte voor zijn werken. Ja, de bibliotheek is fijn. De schilderijen hangen fijn hoog, goed zichtbaar. En een goede lichtinval. Dus de bibliotheek is prima voor het exposeren. De schilderijen van Frank Stevens zijn tot 29 juli te bewonderen in de bibliotheek aan de Merselozeweg.